Heel veel mensen hun baan kwijtraken. Door de economische crisis. Door de economische crisis. Romano, vou pegar o trabalho. Broeders en zussen, je kunt je baan kwijtraken. Pero sabe que sum. Maar weet dat Foi degene trucos bom também. waar alle goede dingen Deus. vandaan komen, jouw God. Halleluja. Denche, vou querer confiar. In hem kun je blijven vertrouwen. Quando nós sofremos hambre. Dat je geen honger zou O krijgen. Jura não sofre hambre. Je kinderen zullen geen honger Amen. lijden. Ele não Amen. percura Pablo. Hij zal voor jou Ele zorgen. permite sei. Hij heeft dat beloofd. Filipenses 4:19. Filippenzen 4:19. Então, vou comer romano. Ei, não tá força. Daar Ei, is não tá nog gozo. Daar Vou para Pedro 6. is je blijdschap. No, bota pera cabeça. Als je daaraan denkt, dan ja, Continua debendo. raak je niet in paniek. Je No, hebt een para pera schulden. casa. Je hebt je geld, je huis verloren misschien. Não que vem que casa. Ze willen het huis afnemen. Bota, pero algo tem que vir meu Senhor. Maar jij zet je hoop op de Heer. Amen. Amen. Aleluia. É junto que querer cheio de terra. Degene die de hemel en Mas não vai com maneira pessimista. Zie je hoe het de denkpatroon moet zijn? Um que não tem fé. Iemand die geen geloof heeft. Não tem gosto do Senhor. Iemand die de vreugde van de Heer niet heeft. É também tem profundidade. Hij gaat steeds dieper Tem seu pensamento. en dieper in zijn gedachten, Tristeza. in zijn Tem verdriet, depressão. in zijn Tem depressie, in zijn dingen. Pum. E vai atacar o coração mesmo. Je kan zelfs een hartaanval krijgen Não é? Dor. door zorgen maken. Não é? Amém? Quando você assina? Hoeveel van ons zijn zo? Amém? Basta? Dank je, basta. Zo, en nu daar moet je preocupar? Dan helpt het je als je je steeds zorgen maakt? Nee, helpt je niet. Niet daar. Niet dit. Koning. Ato, midden we gosto, no? Satanas, is een gozo. De Satan wil je blijdschap afnemen, je vreugde. Mandavo en pensamento die coisa com desesperação. Daarom brengt hij die gedachten van hopeloosheid. Er is geen hoop. En als je daarop blijft focussen, en dan, daarom zegt Jezus, de blijdschap van de Heer, niemand kan die afnemen. Luister goed, jij alleen. Jij bent van het oordelen. Dat die blijdschap, dat die in jou blijft. Want niemand kan het wegnemen. Je kunt alles verliezen. Weet je dat? Weet je dat? Sommige mensen denken dat die dingen wat ze om hebben, dat er zekerheid is. Vandaag of morgen kunnen het weg zijn. Maar de blijdschap van de Heer, dat blijft. Hoe kunnen we de blijdschap van de Heer, de vreugde van de Heer ervaren en blijven? Het is mais importante. Oké, in Juan 5. En Johannes 15 praat hij daarover. Mais simples. Esta é difícil. O que é gosto do Senhor? Temos vida. Als je de blijdschap van de Heer wilt blijven ervaren in je leven, en tem poder. Daar is de kracht. En tem bendições de Deus. Daar zijn de zegeningen van God. Esta liberação, sanação. Daar heb je de bevrijding, daar heb je de genezing. Se o que já sei de vida. Als je dat wil blijven ervaren in je leven, simplesmente sabe de coisa putem praticar na vida. Dit zijn Juan de 5, versículo 7 die jij kunt doen in je leven. Juan capítulo 5, versículo 7 para 11, tá bom, sei. Johannes 15, vers 7 tot 11. Não vamos vir no orato, mas eu disse em outra página, onde você está agora aí. Dit is de volgende pagina. Se você quer dar de mim, e minha palavra quer dar de bolso, e pedir, e ora é no bolso, o que você quer, e bolso aí. Ora bolso carga, houve fruta, tá, aí glória, e bolso está me disciplinando. Mesmo com metade, tá estimando, assim me tá estimando bolso. Quer dar meu amor. Se você obedecer minha maneira, você quer dar de meu amor, mesmo com a minha, você é maneira, e metade, quer dar seu amor. E isso começa aqui para minha alegria por estar de bolso e bolso de alegria por estar completo. Maar als u één met mij blijft en mijn woorden niet vergeet, kunt u vragen wat u wilt en het zal gebeuren. Door veel vrucht te dragen, bewijst u mijn discipelen te zijn. Daardoor wordt mijn Vader groot gemaakt. Zoals de Vader van mij houdt, houd ik van u. Blijf u bewust van mijn liefde. Zorg ervoor dat ik van u kan blijven houden. Door te doen wat ik zeg.
Want de Vader is van mij blijven houden doordat ik heb gedaan wat hij zei. Amen. Leven uit zijn liefde. Ik heb dit gezegd met de bedoeling dat mijn blijdschap in u zal zijn. U zult grote blijdschap ervaren. Amen. Simpel. Het is maar simpel. Heel simpel. Is het zo? Keda, Blijf den contact komen. Blijf in contact met mij. Keda, den contact komen. Blijf in contact met mij. En de lokaal, met de organisatie dat we moeten basis, En wat ik kardië, praktike, hasie. jou toon door de Heilige Geest om te doen, doe dat ook. Elke keer Kardië, doen. mi palabra. Mijn woord. Keda praktike. Blijf het doen. En toen was ik het bonita. En weet je wat mooi is? Betekent gozo Senhor. Als je de blijdschap van de Heer hebt, Moet je daarmee fé. dan heb je ook het geloof. Mas sai ora cristiano kuta te gozo Senhor. Daarom de christenen die de blijdschap hebben van de Heer, Ora coisa não te sucede. als ze bidden, dan gebeuren dingen. Você sai? Weet je dat? Mas eu penso na igreja. Mensen komen naar de kerk Mas ando na mes no ora. en ze kunnen zelf niet bidden, Mas não te gozo Senhor. want ze hebben de blijdschap van de Eu penso Heer. mas de outro cristiano que te gozo Senhor ora para não. En dan hebben ze andere christenen ook die de blijdschap van de Heer hebben om voor hun te Amen. bidden. Pois isso tinha sina. Want de situatie heeft u zo onder druk. Pessoa humana. Daarom, broeders en É zusters, gozo Senhor. de blijdschap van de Heer is jouw kracht. Bonito nisso acabou. Jouw kind komt bij Heb je jou, probleem na er is school? een probleem op school. Se agora tem gozo Senhor. Als je de blijdschap van de Heer niet Mas eu hebt, começo a virar nervioso. Que vai escola, que vai brincar, que bate Kiko. je wil gaan vechten, je wil mensen in elkaar gaan slaan. O que eu também eu. Is mijn kind. Pero se tem gozo Senhor. Maar als je de blijdschap van de Heer hebt, Você, Senhor. Bande oração bem dan agora. zeg je, laten we in gebed gaan. Bande oração. Laten we gaan Bande que brincadeira bidden. aqui. Laten we deze Die man daar in de school, hè. ketting breken hier op school, die op school ligt. Amen. Ja. O que mira solução. En dan ga je een oplossing daarvoor zien. O problema é que chega à escola já acaba o problema vou solucionar. Ah, voordat je op school komt, is het dan opgelost. Ja. Glória a Deus. Irmã, Broeders en é gozo zusters, Senhor. de blijdschap van de Heer. É afetar tempo família. Het heeft een effect op heel je Pois gezin. é ser rust também no Het caso. brengt rust in je huis. Amen. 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 Se o Júlio mira se acabou. É Als gozo je Senhor. kinderen bij jou de blijdschap van de Heer zien, Dan vai buscar é gozo de mundo, dan gaan ze de blijdschap niet van de Heer zoeken. de droga, Van de wereld. imoralidade sexual. Número. Dan gaan ze de blijdschap niet zoeken in immoraliteit en zo. Mas olha da vaca de boa. Dus in de wereld. Nee, Amen. want ze zien Was het dat in jou. je Snap je wat ik bedoel? Zo is het. Simpel. Moet je dat zien, ja? Voor de majoren. Kinderen leren van hun ouders. Dat is waar, boos. Ze kijken naar jullie. Maar op papi, kijk oké. Je kunt praten wat je wil. O actionen, de papi mas duro Maar com je tupos. acties die spreken luider dan alles. Foi muito da baby, é o wago Vanaf kaba. ze baby zijn, É kijken ze copiando. aan je. Kijken ze naar je. Zo is het. Zijn maior não. Ouders, No? Esta wago como de biba. kijk hoe je leeft. No biba um biri religioso. Leef niet een religieus Jamingo leven. so bata. Alleen op de Dan zondag. é coisa religiosa que tem. Dan ga je religie doen. Of orting pastors religião. Of als er Pasen is, dan Moe, mas daar é badge religioso, é vestir krijg religioso. je je religieuze kleren aan. A de der aia, En o het biba. hele jaar leef Sim, gosto, je Senhor. zonder de vreugde van de Heer. Weet je? Romano. Broeders en Dus zusters, obedecer Cristo. laten we de Heer Jezus gehoorzamen. No? Obedecer e obedecer gosto, Senhor. Laten we de Heer Jezus gehoorzamen. De dos, esta, pode mirar que não, também, para, nós que ainda tem gosto, Senhor, a nos seguir experiência, Romano, mais importante, nós temos que abandonar e mira de picar. We moeten bereid zijn om het leven zonder leven achter ons te laten. Hebreeën 12, vamos ver agora. Hebreeën hoofdstuk 12. Você, Romano, tem gosto também de picar, você? Er is Zet ook picar não, blijdschap in bepaalde zondes. weet je dat? Você sei? Weet je dat? Essa, você que está com picaram, quando atacar o cristiano, floridade. Weet je welke zonde Floridade. Christus Você pode floridade picar, você? luiheid. Se você flow para a igreja, Als je não picar ainda. lui bent om naar de kerk te komen, is een zonde. Você sei? Weet je dat? Floridade. Luiheid. Floridade. Não? Tende, quando zijn não está mensen pobre, você não está flow para entrar. Arm zijn omdat ze lui zijn om te gaan Já werken. tá? Não que uma bala, sim? Ze willen wel Sport. voetballen. Weet je, pensamento não te vira. Met dia, gedachten van dat ze Top sportman, ele vai na ja. top profvoetballer Ganando miljones. miljoenen verdienen.
Pero, como